Waarom maak je je huiswerk niet? Jij moet je huiswerk echt maken. 5 minuten, 5 minuten. Oké, maar maximaal 5 minuten. Van mij. Broertje, je moet naar onze moeder luisteren. Luister naar ons moeder. Nee, nee, Hey. nee. Oh, nee. Sukkelbril. Hij heeft de tv aan laten staan. Hij heeft ook zijn huiswerk niet gemaakt. Dit jongen. Get alive. Wie ben ik? Wat doe ik met mijn leven?